vakantiewerk, zoals hij doet. Dat is het thema van uw simmerriegen in Joert deze simmer. We zijn Joert op de Roggeberg in Apelskeer. 1000 plakken en 20 vakantiewerkers. Een van haar is Claudia van de receptie en daar ga ik nog even zien. Nou, als de gasten aankomen, moeten ze natuurlijk inchecken. Nou ja, je vertelt waar ze staan, je vertelt informatie. Maar ook vooraf dan, als ze bellen, neem je de reserveringen aan. Dit zijn op dit moment de mensen die er nu zijn, op de camping zelf. Het is later druk, hè? Ja, zeker. Volgende week komen er nog heel wat gasten aan. Campinggas. Kan dat hier? Campinggas, jawel. U wilt een nieuwe gasfles? Ja. Ja, dat kan. Nou, we hebben deze rode emmer voor buiten Ja? en we hebben een blauwe emmer voor binnen. De rood is voor de wc's en zo en blauw is voor het sanitair. Dus er zit wel systeem in. Ja. Gewoon eerst de bril even, dan omhoog, onderkant bril even. Hoeveel potten was op een dag doen? Nou, heel wat. We hebben 7 gebouwen op de camping staan. En nou, we beginnen om 6:30 's morgens en voor 12 uur hebben we alle 7 gedaan. En dan 's middags na 12:30, 1 uur beginnen we weer met de volgende ronde. Ben je thuis aan poetser? Eigenlijk net. Ja, ze vinden het wel goed dat wij het doen. En nu hadden wij er binnen en er is een dag helemaal niemand of zo, dan testen we je vies aan. En mij is het graag doen? Jawel. Ja, Ja? dat is wel gezellig werk hoor, onder de mensen. We hadden wel wat te praten. Dan moet ik de laatste maar doen, denk ik. Ja, ook eens even proberen. Nou, daar gaat hij. En oh, En dan in doorspoelen. Dan mogen we nog restjes zetten en dan ga je met de bassel erin.